Awe? Awe ta? Oy. Disaster music. Sifa Almali. Praten over loyalty, praten over liefde. Als het een victim of is het een ziekte, je wacht als het een boel, kijk je alle de liefde. Is het een ocean of is het een river, maar niet ik kan het zwemmen als het komt bij mijn liefde. Die was ook aan het daar, maar wat het er gezien, dat is niet vlakte of wat het ook aan diepte. Mijn size van mijn trap, laat loop je onerieten. En als ik vol je verdalen, nog een ziektes, maar niet te mijn broer. En hij heeft nog een stina, wat er nog is op. Mies aan kiezen, je loslaat dan nog. Alle was ook aan elkaar, get maar niet te mijn broer. Ja, je houdt je arrogant, naar die vast van die zwem. Laat kijk dan voor die aandacht, naast aan die kwal, als er rast, als drums. Die sista en ik ga dan ze pak, ja, ze fokken met de lijn, akuna matara. Wanneer liefde wat je hier, bewat na para, wanneer kroekrak die je leef op een dag.